is mama aan het doen? Mama een filmpje maken. Dunne eentjes. Oh! Vallen ze zo in de wasbak. Dan gaat papa eend hoor. Dat is grappig hè? Ja, mama eend ook vallen, kijk uit hoor. Papa eend nog een keer. En mama eend. En Kiana eend. Dan gaan we hoor. 1, 2, 3. Papa eend eerst. Mama eend. En Kiana eend. Trolletje. Een trolletje. Dat is echt grappig. Ja, daar staan ze normaal. Maar kijk, als ze van boven vallen, wat ook grappig is. Papa eend. 1, 2, 3. Vind je het leuk als papa valt? Nou, lekker is dat. Dat had mama ook mee gevallen, hè? En dan mama eend. Mama eend. Kiano eend? Dat is Kiano eend, hè? Pas je wel op? Komt door, 1, 2, 3. Nou zeg, wat hebben we nou geschapen? Wat hebben we nou geschapen? Satanisch kind. Huh? Een droppie. Eentjes, hè? Je bent gek op de eentjes, hè? Ja, eentjes zijn leuk, hè? Kijk eens, papa op de kraan. En mama op de kraan. En Kiana op de kraan. Oh, blijf gewoon zitten. Joep.